Een historische medaille. Zo maait het bronzen plak van Shinky Knecht op de 1000 meter op de Olympische Spelen wel neemt worden. Het is voor de eerste keer in de geschiedenis van het Nederlandse shorttrack dat er medaille hellen wordt op de Spelen. En wappert naar buiten en pakt brons achter Victor aan. En Vladimir Grigorev is er. Die is binnen. Ja, nou, mooi net. Dit is toch het mooiste ooit was mij maken, denk ik, of nee? Ja, nee, zeker. Ik ben echt heel blij mee dat het nou gewoon lukte, Joet. Dus ik begon, in het begin ging het een beetje gelukt natuurlijk, maar in de hele finale viel ik me heel sterk. En ik echt toch echt een grote kans maken om de finale gewoon te halen. En ja, dan komt er een Koreaan een beetje lafjes binnen terug. En ik gooide hem er niet helemaal dicht, maar hij blijft gewoon terug gehad. Ja, dat is gebeurd. Nou, dan even naar die finale, want uiteindelijk pakt hij brons en medaille. Hoe was die beleefd en hoe verroen die race? Nou, in het begin ben ik net helemaal. Ik maak nog een iets fout zitten dat ik nog krijg even van 3 en eens naar 4 ging. En daar baal ik zelf wel een beetje van, want dan zit je mooi op 3 en dan kun je er nog voor gaan. En ja, en dan heeft daarna ja, gewoon die Koreaan, die Chinees natuurlijk een beetje link binnen terug. En toen denk ik, nou dit is mijn kans. Die heb ik met de Vittendaal gepakt. En daar ben ik echt heel erg blij mee. Toen we uiteindelijk heb ik er alles aan dienen om of niet nog het hele eindigen en sowieso die tweede plak vast te houden. Ja, en dat is dan slagen. Dus dit mooie het hoogtepunt in je carrière neem ik gewoon. Nou, dat weet je net, hè? We werden dus nou taal. Is dit zeker mijn hoogtepunt in mijn carrière, ja zeker. Maar we hebben nog 12 shorttrackdagen en dat zal het best ik nog zeker van. Ja, hoe grutsk ben je op dit start? Nou, hartstikke grutsk. Echt, ja, we hadden het echt net verwacht dat dit was zo. Maar ik ken het al wel. Net verwacht, hè? Nee, dan moet je toch eerlijk wezen. Je bent zelf wel goed in, dus ja, en je moet er gewoon echt geluk hebben daar. Nou, dat hield hij goed. Ja, hij had dat wel verrieden. Hij had super rieden. En de laatste bocht, ik denk, oh my god, ik denk, komt dit goed? Maar dan jullie tweede. Ik wil eerst nog wel de officiële uitslag uit het oude watje. Ik denk, ja, dat wist nooit in het shorttrack wat er nog komt, wat de jury beslist. Maar toen werd het officieel, toen hield hij Broens en ik echt super trots. Ja. Eindelijk, hè, dat dit dan eruit komt. Ja, toch? Hij had hij echt verzinnen, ja. Noem je dat 100 Heinekenhuis? Ik denk het wel, ja. Geniet ervan, jongen. Ja, dankjewel.